Ze binnen er heel dichtbij, hielendal naar het Oranje Weekend. Het kampioenschap in de keukenkampioendivisie is haast binnen voor sportclub Cambuur. En daarmee ook promotie naar de Eredivisie. Ik haat sponsor Dijkstra Drijsmijn Dokkum zich daarna uit. Zij geniet de laatste man van de goede resultaten van Cambuur. We hebben heel eerlijk bij de Eredivisie spreekt vanzelf volle meer mensen aan. Hè? Als je een PSV, Ajax of dergelijke clubs meest, ja, dat is prachtig. Dan wil iedereen wel naar de wedstrijd daar. Dan is het volkeren van die zitplakken steeds maar in het stadion is geen enkel probleem. Dus Eredivisie is wat dat betreft vanzelf wel de ultieme wens om dat weer mee te maken. Cambuur spelen in 2016 voor het laatst op het hoogste niveau van Nederland. Het oranje seizoen stieren de Ljouters boppen aan. Maar die competitie waard vanwege corona onyieldig verklaren. Misschien is het wel een geluk. Want uiteindelijk gingen ze dan nog het eerste jaar in de Eredivisie spelen zonder publiek op de tribune. En Cambuur is wel een club die de 12e man worden gaat, steeds maar in haar spul. En het zou zelf fantastisch wezen dan voortaan het eerste jaar dat we weer de Eredivisie weer omkeren. Dat we dan ook weer live wedstrijden zien kennen. Dat we weer in het stadion komen kennen. Dijkstra Drijsma had al een skoft een bijzondere band met Cambuur. Dat is vanzelfs logisch als haatsponsor. Maar er zit meer achter. Je zit van origine wel een hele sterke Cambuur-verbintenis tussen deze regio's, Seesmar en Ljout. En mijn heid had ik altijd vervent Cambuur-fan geweest. Dus je zit vroeger al op de tribune bij Cambuur, Seesmar, toen we nog een licht jonkje waren. Maar het voetbal zelfs bemoeit Dijkstra hem net, zo zei het er. Maar ook in deze coronatijd is er regelmatig contact tussen haatsponsor en club. Al is dat nou net fysiek op de tribune, bij wedstrijden. We houden elkaar op de hechten, we appen elkaar wel berichtjes. En we vinden dat juist, het gaat onze branche vrij goed aan. In de bouw gaat het hartstikke goed. De bouw kan goed vooruit, hè. Ondanks de coronamaatregelen. Bij wie een branche die het nauwelijks treft. We vinden dat we goed draaien. Je hebt direct te wijzen voor juist voor voetbalverenigingen en voor clubs. Om het juist mogelijk te maken en dat wel vooral er ook in kan. En dat zo'n club juist ondersteund wordt, steeds maar om terug te kennen tijdens corona.